Ja, ik zeg wat. Haha, goeie. Ja, hoi. Jack, 1, 2. We're in the road of life as we keep digging. One keeps folding hands, not gonna let it in. There's something greater, grander than our self-esteem. So loosen up your grip and let life begin. Dolf Kuiken van de band Zeewolf. En ik ben Bonne van der Wal van de band Zeewolf. Goeie. En bedoel spelers? Basgitaar. Gitaar en zang. On account of faith, beyond the bounds of grace, on angels smile. Werk van de nieuwe plaat? Zeker, absoluut. Maar ik gewoon gouden ouders. Maar ja, het is maar een jaloeren. Dus dan hebben we 3 versies en dan is het wel die We in. moeten wat keuzes maken. Ja, wat keuzes maken. De Beukering. Ja. De beuker in, dat zou ik zeggen. Hoe is het met de band? Ja, wel lekker. We gaan over 2 weken naar Denemarken. Dus Aarhus. Oké. En ben gewoon ontschreeuwen van nieuw materiaal. En ben heel bot om het bezieken zo vol mogelijk te spelen. Want we moeten weer de boer op. Just above my head, as I asked her why, this was all she said. When there ain't no smiles on account of fate. Dwanelitten. Iedereen dwanelitten. Wat iedereen nog dan het, liet het gewoon lekker gebeuren. Ja. Hoe vrij hoe strijd erin, waardje ik binnen, hoedje ik binnen, alles is goed. Alles is ik. Behalve klootzakken. Nou, ik heb wel een documentaire een tijd waarom zien en daar realiseer je wel hoe gezegend wie eigenlijk binnen om die creatieve vrijheid om dingen te maken zien, muziek te maken en als dan in andere culturen soms kijkt dat vrouwen niet muziek maken of niet mannen luisteren überhaupt, ja dan denk ik dan ben wij wel bevoorrecht. Vierde van de bollers in Nederland? Denk het wel. Ja, absoluut. Ja. Weet je, hartstikke Het is best. zo vanzelfsprekend, maar dat is het niet. Heb je hem überhaupt wel eens onval vielt in je vrijheid? In welke manier dan ook? Ben je wel eens behind van je gevoel? Individueel of met een band? Misschien heel lang geleden stonden we in Amsterdam bij een label en dat ze de mixages allemaal voor je doen en als dat via de telefoon even luisteren maakt, dat ben wel dingen, ja, dan wordt de keuze eigenlijk voor je gemaakt.